zei het. Onderweg besteedt voor zo goed als 100% de toevallige ontmoetingen. Maar ja. Tot zover de bijdrage van audioman Joost Smeets. Die zelf ook scheurd heeft. En er ook steeds meer op begint te leaken. Ik was hier vanmorgen voor radio. En dan moesten die jongens me toch op komen halen voor opnames onderweg. En toen dacht ik bij mezelf, dit is gewoon te leuk. Niet even beter gaan kijken. Ja, geiten. Die huren er ook bij. Maar als ze doorkijken, Sander, dan kijk zo een schoop de route als ze een jasje doet gedaan. En zo ziet een schoop de route als ze een jasje nog aan heeft. Hallo. Hallo. Er komt een coming through. Wat zit er te Ja, dat nou durven niet meer, hè? Jo, heel goed. Terug naar de kudde. En de goede man hier, die is dus kanselier gekomen. En de scheer vandaag, Brigitte, hoeveel zien dat er ook alweer? 121. 121. Ja. En dat telt nog met, denk ik. Ja. Voor hem die hier. Er zit nog een kleine groep. Of moet ik even een beetje... Brigitte Rambeukers. Ja, ik koest de verleiding niet weerstaan om toch even nog heen te komen. Want dit is toch een redelijk apart gebeuren. Het lammeren is natuurlijk duk zat op televisie geweest al. Maar het schapen scheren, ja, veel nu hebben dat misschien ooit eens op televisie gezien. Ja. Maar dit is wel een hoogtepuntje, toch? Ja, dat geeft eindelijk de warme jas uit voor de zomer. En dat vinden de shop best wel heel erg fijn. Ja. Dit is topsport. Ja. Ja, ik doe het er niet aan, hè. Je moet er echt een gespecialiseerd iemand voor aan. Ja. Wie heeft er? Stijn. Stijn. Ja. En wat gebeurt er eigenlijk met de wol? Nou, op het moment is de wol niet veel meer waard. Dus eigenlijk is het bijna een afvalproduct, maar ze zijn allemaal wegen en vingen om toch het daarmee te kunnen doen. We bewaren ze wel. Ze werden in die grote wolzakken gedaan. En daarna doen ze die ook weg. Maar op het moment is het hartstikke vrijwillig voor die ook een paar vachten uitgezocht om daar het van te gaan ondernemen, het maken. En eerlijk gezegd moet ik hem zelf even vragen wat het gaat. Ja, maar ze kiest zich de krenten uit de pap. Ja, het had de shop al een geel merkje gegeven van tevoren. En dus die zoekt het zich nog uit. Ja. En dat deed het die sorteren. Doet het nou 121 achter elkaar zonder pauze? Of drinken dan een tas koffie? Ik denk dat er dadelijk wel even nog koffie gaat. Ja. Ik heb hem juist gevraagd hoeveel deze er ongeveer op stond. Dat is de 25-30 staat, dat vind ik al heel veel. Wanneer het goed gaat. Wanneer het soepel verloopt, het wordt goed aangegeven. En ze laten zich makkelijk scheren. Ja. En van wie heeft ze nog meer hulp vandaag? Nou, ganz achterlangs is Anke Snakker. Dat is een collega van die schapschool Mergenaan. En daarnaast staat Loek. En die komen met u helpen met aangeven en die zitten. En dat kan ze eigenlijk ook niet ohne. Dat is heel fijn dat ze daar zijn. Ja. Ja. Hey, en die jonge dame wil die ook schaapsherder weren? Ja, ja.
Anke is schaapsherder. Die is al schaapsherder? Ja. En waar loopt heurkudde dan? In Sleenaken. In Slennig? Slennig, ja. Oh, en hoeveel schub heeft ze? Anke, wie wil schaap had ze? 400. Ja. Goeiedag. Dat is hem zijn kudde, ja. Oké, dat zien er iets meer als wat stikken is. Ja. Ja. Ik moet wel erbij zeggen, we hebben die zuiver Margelanders. En er zijn ook fokcentrum voor het OMS, erkend fokcentrum. En daar werd ook heel erg goed op gelet of we dat ook zo aanhouden. Een echt Limburgs schaap? Ja, in de Limburgse heuvels, ja, in het Margeland, ja. Ja, mag ik zeggen dat dit een redelijk leuke werkplek is? Ja, ik klaag nooit, nee. Nee. De familie misschien wel even, maar ik niet, nee. Waarom hebben ze nou een blauwe plek? Nou, dan is er met Schere even het fout gegangen. En dan hadden ze even opengehouden. En die deed er dan meteen jodium op. Oh, maar wie schnieuws ook alles met scheren? Ja, ja. Dus eigenlijk is dat precies hetzelfde? Ja, dan mocht het putje wel lenen van me. Nou, we hebben er mooi wie. Ja, we hebben nog 4 opnames te doen vandaag. Is dit nou ook een mogelijkheid om die schubjes even te checken? Ja, of ze de jas zo doen? Ja, altijd. Ja, je kunt conditie checken, je kunt voor de poorten kiezen. En de scherder, dat geeft ook al aan van ze laten zich goed scheren. Sommigen zijn iets ieler, maar dat heeft immer in de groep. Maar de meeste laten zich op het moment goed scheren, ja. Maar het is het laat, het scheren. Daardoor is de vacht verveeld. En door het vervilten gaat het moeilijker. En daar kent het, zie je dat er af en toe vast blijft hangen en dan had ze wondje. Maar ja, dat lossen we er meteen maar op. Hey, en is dit de gebruikelijke periode voor het scheren? Vroeger wel, dat wordt pas in juli geschoren. Maar we houden eigenlijk nu eind mei. Maar omdat het hier lang koud is geweest, dit jaar, zijn van nu opgeschoven en nog nu. Dus het is nu begin juli. Dus, maar het had allemaal goed gegaan, dus we mogen niet klagen. En Stijn had het ontzettend druk. Ik geloof het direct. Het ziet er ook goed als een topsporter. Ja. En dit maalt er niet om als er wat schopen stroomt aan de armkump of... Nee, niet echt, nee. Nee. Maar het is wel fijn wanneer ze zuiver zijn. Dat makkelijk kan scheren. Niet dat, je zal niet bang zijn van het stroom, maar het is wel fijn wanneer het ook redelijk zuiver is om te werken, ja. Daarom staat er ook op zijn plank. Dan doet dat ook allemaal het soepelig, ja. Nou valt me op dat als die scheurtjes, als die geschoren zien, dan zoeken ze eigenlijk direct, dan kan je dat nou ook zien, hè? Ja. Dan zoeken ze direct even contact met boeten met de rest van de kudde die nog niet geschoren zien. Ja. Echt kuddedieren, hè? Ja, echt kuddedieren. En het trekt ook allemaal naar elkaar toe. Dus, en dan zijn ze even waar kieken, is alles in orde met u? Ja, met mij ook, daar kunnen we eten. Maar die moeten nog even wachten, die anderen. Dus ze zijn dadelijk aan de beurt. Zoals Ruud van Big Brother zou zeggen, even lekker knuffelen. Ja. Ja. Die mogen daar in coronatijd. Maar dat is nu wel weer maar... Maar nog geen rare dingen gezien bij die schubjes? Nee. Nee? Nee, nog niet. Nee. Zit hier dan ook bijvoorbeeld van hoe de conditie van de schub is? Ja, dit is bijvoorbeeld een hele jongen. Wacht. Stijn. Ja. Heel kort even. Ja. Professioneel schaapscheerder. Ja, klopt. En topsporter. Ja. Hier hoef je verder niks voor te doen voor dat lichaam. Behalve schapen scheren. Ja, heel hard werken, hè. Nee, maar wereldwijd wordt het erkend. In de echte schapenlanden wordt het erkend als topsport. Dus in Nieuw-Zeeland, Australië wordt het echt aan het zien. Waar heb jij het geleerd? In Nieuw-Zeeland. Tussen de kiwis? Ja. Ja. Eén ding valt mij enorm op. Dat zijn die schattige pantoffeltjes die je aan hebt. Waar is dat voor? Ja, dat is eigenlijk om plat op de grond te staan. Dat is veel beter voor de rug. Als de hielen op de grond staan, het is een harde job. Een moeilijke job en hard voor het lichaam. Dus als de voeten plat op de plank staan, is veel beter voor het lichaam. Okay. En ook, we voelen de schapen goed. We kunnen draaien en keren. De schapen gaan mee en ze voelen eigenlijk weinig dat we bewegen. Ja. Nu heb ik dat even gezien en je bent nu al een tijdje bezig. Ja.
Ja, je zit letterlijk in de stront, hè? Ja, de schapen zijn redelijk proper, maar ik zit wel, het is geen proper werk. Je zit inderdaad tussen de schapen. Maar dat is ook het mooie van de job. Hè. Maar heb je ook je hebt een grote auto, zit er ook een douche in? Nee, die zit er niet in. Die zit er niet in. Oh, dus je hebt niet vaak passagiers aan boord in de auto? Soms wel, maar als het echt proper moet zijn, heb ik nog een andere wagen. Oké. De zondagse auto? Ja, inderdaad. Ja. Oké. En dat tuigje waar je in hangt, dat is voor? Mijn rug te ontlasten. Zoals je zelf zei daarnet, het is een zware job. Dat is van 's morgens tot 's avonds dat we ondersteboven hangen. En dat is eigenlijk voor het lichaam een klein beetje te ontlasten waar het mogelijk is. Dus als de schapen erachter hangen, kunnen wij eigenlijk een beetje gaan tegenhangen. En dat ontlast ook de rug wel een stuk. Ja.